Ja, maar dat biedt maar even, Sil, dan ga je zo even heen rieten. Hier maar even, daar maar. Ho. Nou, dat is verkeerd, maar daar heen het niks. Ah, dit is allemaal lezen. Ze vinden het wel. Nou, kom maar. Helemaal los. Tjus, bied. Of best een beetje bang van de moana? Nee, wel? Nee. Nou, kom maar. Ren maar terug. De moana gaat wel onderkomen. Nou maar. Ja, ik kom er zo niet in. Til man die even op nou. En dan begin ik een mooi bekste voor en dan doe je aan en dan heet te jaren. Dat is mijn vriend nou. Ja, ik ben blij dat hij komt. Het pampje komt ik wel, maar dat ik nog zo schuur. Oké. En nou, die Maar komt die komt niet zo vaak. Nee, die komt niet zo vaak. En Maar ja, hij die speelt weer met de brood. meiden, no? Ja. En man, die met man... Man onder ja, de man, ja, die meiden, die kunnen ik ook niet komen en zo, no? Nee, Dat wordt niks. die durven niet eens zo lang. Mijn zus die blijft alleen maar daar staan. Ja, Mijn zus die is een bangenschieter. die maar even, ja. Even een goed interview. En wat vind je er nou zo leuk aan guiden? Nou, het leukste is dat ze niet zo wild zijn en dat ik ze kan voeren. Ja, En wat vind je eigenlijk zo leuk aan guiden? nou, ja, dat... En de keuring vind ik het leuk. Ja, de keuring, dat is het prachtigste, het allermooiste wat er is. Ja? Ja, de gym en alle kameraden, al die weg en zo. En nou, het gezelligheid kwam in de baan rijden. Nou, en natuurlijk de heer ik. Ik ging ook eens een keertje naar de kantine en toen kreeg ik patatjes en er zat er zo'n lange bij. Ja, ja. Zo lange Hij patat? krijgt altijd patat van me en een dikke gehaktbal. Ja? Ja. Ja. En ik ken alles eet hij op. Ja. En dan gaat hij even slapen, maar we naar huis rijden. Ja, Ja. het is wel best vermoeiend. Een halve dag naar de geitenkeuring. Ja. Ja, dan is hij moe. Nou, daar komt er weg.